Net je steen het minnewaarven van de Moon en de Hudde Wien binnen das goed 200 mensen bijna elkaar op het Reerklif. Al jaren komt er bij de betinking een actueel Fries onderwerp onder water. En de beweging die wil natuurlijk die taal als element van de identiteit, de Friese identiteit overeind houden. Ja, dan is dat instrument van de omroep, radio en televisie ook griezelig wichtig. In 18 jaar Friese televisie had er dus geen vooruitgang geweest. In stuurtijd. En nu komt zelfs in 2013 de kwaliteit van uw programma's onder druk te staan. Wij zullen weer omvallen moeten op minder programma's en goedkopere programma's. Het zou mij een bloemenmatten dat het is. Eigenlijk zit ik vaak zien mevrouw van, het zou het meer wezen matten nog. Dus. Maar ja, in deze tijd van bezuinigings, dus toen je sinds een keer zo'n omroep met al die achtergrondprogramma's, dat is eigenlijk een luxe. Nou ja, niet het een luxe wezen, maar ik vind dat het Friesland het wel verzinnen had. Dus het is heel erg een medium om het Fries onder de man te brengen. En omdat ik zat te houden, vind ik het wel wichtig dat het zo blijft. En als dan weer een nice zender is, maar een nice sport, nou natuurlijk, dat moet zeker ik bedoel. Alleen juist dat oor eromheen, dat er wat meer van makkelijk wordt. Dat brengt het Frieske, dat juist wat meer levens is. Maar. De Rie van de Friese Beweging wil de komende weken beziekje de verschillende partijen aan tafel te krijgen om te praten over de toekomst van de omroep. Op hoger wijze kunnen wij ervoor zorgen dat er meer kersen uit dat hele wichtige artikel 11, dat die ondertekend worden door de minister of door Nederland als natie. En dan heb ik namelijk meer kans dat je een beroep doet kennen op het regeren om er meer geld in te steken en ervoor te zorgen dat het een allsidige omroep wordt. Neem al mijn deze mij naar dit stee bij de zee, naar het land van het strand. Als ik woer, als ik koor, vlieg ik de grenzen.